is een essentieel onderdeel van de Limburgse cultuur. Harmonie Philomena uit Halen gaat op 22 oktober naar het LBM Concertconcours in Roermond. Dat betekent flink oefenen en repeteren voor de leden van de harmonie. Ik ga kijken welke inspanningen zij moeten doen om een goed resultaat te behalen. Er zou hier Sophie Kalers moeten wonen. Je bent gearriveerd. Hallo Sophie, met Emiel. Dit is Sophie Kalers. Zij studeert horen aan het Conservatorium van Rotterdam en speelt ook in Harmonie Philomena uit Halen. Mag ik je wat vragen over het LBM Concertconcours, Sophie? Ja, ik heb wel even tijd. Oh, dankjewel. Waarom is het concours belangrijk voor jou? Het is goed voor de mensen om uitgedaagd te worden, zodat het niveau hoog blijft. En ja, de harmonie is niet alleen gezelligheid, maar het is ook samenwerken en naar een doel werken. En een concours is een heel goed doel om naartoe te werken. Heel goed. Klarinetten dus precies bij 190 meteen dat tempo pakken. Maar zorg dat we het karakter overnemen. Waarom is het concours belangrijk voor jullie? Nou, ik vind een concours belangrijk omdat je dan juist even iets meer de tijd kunt nemen om stukken eens wat dieper te gaan uitwerken. Waarom zit je in harmonie? Omdat ik het heel leuk vind om klarinet te spelen. En dat wil ik graag uitbreiden door bij de harmonie te blijven. Kost je dat niet veel extra moeite allemaal? Het is soms wel lastig te combineren met school, maar ik heb er in principe geen moeite mee. Dit is Sander Rooijakkers. Hij speelt hobo bij de Harmonie Philomena Halen. Kom. Je bent student, wat betekent dat extra voor jou? Wat kost het je extra qua inspanningen dan allemaal? Voor mij is het vooral heel veel passen en meten op het moment. Ik studeer in Leiden, geschiedenis. En dat betekent dat ik om hier aanwezig te zijn behoorlijk lang moet trainen. Openbaar vervoer onderhand, 3 uur ongeveer. Dus ik moet erg goed nadenken hoe ik dat nou precies altijd ga inpassen. Ja, dat betekent ook dat ik in die trein heel veel mijn college aan het voorbereiden ben. En thuis op de kamer of hier aan het oefenen ben. Ja, het kost heel veel moeite. Ik moet vanuit Rotterdam naar Halen komen elke keer als er een extra repetitie is. Dat probeer ik wel te doen. Maar ja, met overleg met de dirigent probeer ik dan een beetje zoveel mogelijk te komen, maar het lukt niet altijd. Ik studeer management toerisme in Breda en meestal ben ik heel laat klaar op de maandag. Maar ik kom eerder terug hier naartoe om op tijd de harmonie te ondersteunen. Hoe belangrijk is de harmonie voor het dorp? Er zitten natuurlijk heel veel mensen uit het dorp zelf bij de harmonie. En dan merk je ook inderdaad met zo'n concours dat toch wel een aantal mensen uit het dorp daar naartoe komt. En ook het resultaat daarna wordt gewoon gedeeld met het dorp. Mensen kunnen bij elkaar komen en naar de harmonie luisteren. De harmonie zorgt er een beetje voor dat het met elkaar verbindt. Niet altijd is het dorp even nadrukkelijk aanwezig bij wat wij doen. En daar moeten we goed over nadenken hoe we dat dan in de toekomst vorm gaan geven. Je bestemming bevindt zich aan de linkerkant. Nou, niks in.
Je weet, als je op concours gaat, dan ga je aan een jury onderwerpen die punten moeten geven. Maar dat is voor mij niet het belangrijkste. Die weg ernaartoe, het samen zijn en niet alleen het samen muziek maken, het dieper ingaan met repetitoren. Maar daarnaast de ontspanning die wordt gehouden door verschillende mensen uit het orkest. En dan zie je dat er gewoon iets moois ontstaat binnen zo'n vereniging en eigenlijk de neuzen dezelfde kant op gaan. Dus nog niet te sterk bij 190. Even die opbouw zoeken, steeds naar het laatste gedeelte toe. Pak hem gelijk op 199. 2, 3. Wat hoop je te bereiken met het concours? Ik denk nog niet echt in punten, laat ik het zo zeggen. Maar ik hoop wel dat wij na het concours tegen elkaar kunnen zeggen van ja, we zijn echt trots op wat we gedaan hebben. En we willen nu ook muzikaal doorpakken op dit niveau als het ware. Ja, dan hoop ik op zich wel dat we promoveren, maar ik denk gewoon dat het proces dat het belangrijkste is. En niet per se de punten die we krijgen. Hallo José, met Emiel. Mag ik even wat vragen? Ja, vraag maar Emiel. Word je nou niet knettergek constant van het oefenen van je dochter, die horen? Af en toe word je er best wel gek van. Maar, vind je het belangrijk dat ze dat Ik doen? vind het heel belangrijk dat ze goed oefent en ze wil er weer verder, dus ze zal wel moeten oefenen. Waarom ga jij dat muziekvak in godsnaam? Ik wil de muziek in omdat ik het echt heel erg leuk vind om te doen. En het maakt mij gewoon gelukkig, dus ja. Wat hoop je dan nou mee te verdienen dan? Ja, dat is goed geweest. Ik ga rijlessen. Goedemiddag. Ja, dat heb ik weer.